Niet heel veel. Frans van der Hof is medeoprichter van Max Havelaar en woont al jaren in het zuiden van Mexico. Het gebied waar hij woont is de laatste tijd meerdere malen getroffen door zware aardbevingen. De situatie is niet zo glorieus. 7 september is dat de eerste aardbeving geweest en die was dan nog in zee. En daarop volgde de aardbeving in de buurt van Mexico-stad. Maar toen kwam de derde aardbeving en het epicentrum lag in Ixtepec, waar de schoonbroer van mij woont. Er is geen voedsel op het moment, de winkels zijn allemaal dicht, de transporten worden ook gesaboteerd door de regering. Er zijn natuurlijk transporten die wel doorkomen. En dat wordt vooral gedaan door de plaatselijke bevolking, want de burgers daar, dat is zoals we gisteren hoorden via hem, die pakken zich samen en die proberen allemaal een steentje bij te dragen door voedsel te verzamelen en de mensen die echt helemaal niks meer hebben ook iets te geven. De mensen in dit deel van Mexico hebben hulp nodig, maar vanuit de Mexicaanse overheid hoeven de bewoners volgens Van der Hof weinig te verwachten. Het probleem is dat Mexico-stad, vlakbij Mexico-stad ook een flinke aardbeving is geweest, met als gevolg dat de hulp die gaat daar naartoe. Want die denken eerst aan stemmen. Wat gaat het opleveren aan stemmen? Dus die denken van ja, die boeren daarin, die mensen daar in het zuiden, en vooral in de bergen, ja, die stemmen toch niet op ons. Dus laat die het zelf maar oplossen. In die bergen woont missionaris Frans van der Hof. 30 jaar geleden vertrok hij vanuit Nederland en belandde hij uiteindelijk in Mexico. Hij is daar gekomen omdat er nogal armoede was in Zuid-Mexico. Dan hebben we daar rondgewandeld, gelopen met koffieboeren en daarmee koffie geplukt. En toen heb je zijn oren eens te luisteren gelegd van wat zijn hier de problemen. Toen kwam hij erachter dat die koffie die de kleine boertjes produceren, dat die gewoon heel slecht of bijna niet betaald werden. Toen had hij de koffieboeren georganiseerd. En die hebben dus nu gezamenlijk exporteren die naar Nederland, onder andere, maar vooral Europa. En daarna heb hij ook in Nederland de Max Havelaar Stichting opgezet met iemand anders. Om een eerlijke prijs te geven voor het product, voor die boeren. Niet dat er alle tussenhandelaren en van alle andere maloten daar geld aan moeten verdienen die er niks mee doen. Waar je ook komt, er is overal doffe ellende. Er is geen, je weet niet waar je moet beginnen. En hij is er echt, hoe moet ik zeggen, moedeloos wordt hij ervan. Ja. Elk half uur is er nog een beving. Sommige minder, maar sommige heel heftig. Je hoort ze ook aankomen, hij zegt van we worden wel gewaarschuwd, want de aarde begint te grommen en dan komt er weer zo'n klap. Met als gevolg dat je raakt oververmoeid. Herman gaat binnenkort zelf naar zijn broer Frans toe om te helpen. We zouden eigenlijk de machines, de koffiemachines die koffie sorteren en uitzeven, die zouden wij eens gaan onderhouden, omdat ik een techneut ben. Maar nu is er natuurlijk een extra probleem bijgekomen. Het is niet alleen de machines, maar waar staan ze nu nog, de machines? Het is voor iedereen mogelijk om te doneren en de bewoners van Zuid-Mexico te helpen. Het geld gaat dan rechtstreeks naar OSIRI, de organisatie waar de broer van Herman dat heeft opgericht. En daar zijn we 200% zeker van dat dat ook terecht komt bij de kleine boeren. Dus iedereen die iets kan missen, het zou heel fijn zijn als ze iets kunnen doneren.